Dit is Sam Jones, de nieuwe man bij Ares die zo'n 2 maanden in het dienst is van de Leeuwaters. Hij vervangt Tristan Blackwood, die het product is van die gearworking tussen Ares en Den Bosch. Ares als opleidingsploeg, dit is Tristan Blackwood. En Den Bosch die daar de talenten riepje let. Opmerkelijk dus dat de opleidingsploeg al 2 keer in de competitie won van Den Bosch. En we winnen heel benijd als dat nog een keer slagje koer. Een hele mooie score hier van Jamie Miller. Hij weer op dreef en in de beginfase binnen beide ploegen ik 10 gewoon naar wegen. Het ging heel mooi leak op. 4 treffer van Tristan Blackwood. Hij is nog net verleerd. Die Den Bosch 3 punten op voorsprong zet. Maar hier is Bob van den Ende en het eerste kwart zal in leakwicht eindigen 22 gelijk. Het tweede kwart, dan zullen we eenzelfde soort ontwikkeling. Het is hier een creëze onderschepping van Jamie Miller en die gaat dan zelfs mij naar voren. Lichte voorsprong van Ares en Jamie Miller die rondt het hier heel netjes af. Krijgt Boppedot een fout chin en mij dus nog een vrije worp nemen die ter ek benut. En Ares slacht een lietsgotje. Coach Don Beck van Den Bosch wist toen nog net dat hij zijn laatste wedstrijd coachte. Hij waart naar Oren van het duel ontslaan vanwege magere resultaten. Het zei wel iets over de ambities van Den Bosch die het toch redden stenen, maar eens volle heger steen maar heen. En Ares die maakt het broek van het feit dat Den Bosch net super is. Den Bosch jet volle beter te wezen, had 4 wij het heegste budget. En rent hier even bij de Leeuwaters wij. De score van Dean Oliver betuurt een gotje van 5 punten. Tristan Blackwood die mist hier en dan Daryl Monroe met een 4e paas. En daar is Jamie Miller, de man in vorm. Hij is goed voor 23 punten in dit duel. En zorgt ervoor dat Ares weer wat dichterbij komt. Maar nog altijd een lietse achterstand. De vrije worp het mis en daar is de rebound van Keith Spencer. En die telt voor 2. En dat betekent dat Ares vlak voor het 4e kwart op voorsprong komt. 64-63. Nog een lietse 8 tellen op een klok. En wat kan Greg Moore in de dying seconds? Ja, nog 1 keer zitten. Ja, beziek je het maar. En die flint erin. Zo'n 60-63. Ares pakt 4 puntjes verschil. En gaat dus gunstig het 4e kwart in. En dit is de start van het 4e kwart. Een toverbal van Sam Jones. Hij wil echt nog foutief afstoppen. Mij dus echt nog een vrije worp nemen. Maar dit gelok maak je zo nou anders even mij ha. En het gaat groeit. En het gaat groeit verder. Want het is weer balbezit voor Ares. En daar is weer Sam Jones. En die knoeit hem er weer in. En zo komt Ares 8 punten voor. Maar nog zo'n minuten op een klok. En dan is Den Bosch eindelijk echt wekker. Ze matten ek. Zij willen pervast meedoen voor die titel. En daar staat dan weer Dean Oliver. In 2 instanties weer een 3 punter. En dan neemt Den Bosch het heft weer in handen. De Den Bossenaren komen op voorsprong en Ares maakt nou oorhekje. Sam Jones, die had hier een foutieve paas en daar is Tristan Blackwood. En die straft dat genadeloos aan. Dat betekent dat Den Bosch heel tijd verder wordt bij Ares wij begint te rennen. En dat Pete Miller de time-out aangrijpen moet om zijn ploeg weer op een rails te krijgen. Maar daar zorgen we dat bij Den Bosch alles erin waait. Het kwartje valt de orenkant door. Den Bosch rent verder en verder uit. 4 punten achterstaan in de laatste minuten. Rijn van der Kamp, ja beziek je het maar eens. Die valt al goed. Nog 2 puntjes verschil. Maar dat wie ik het laatste wapenfeit van Ares. Want het is Den Bosch wat in Leeuwarden toch wint met 10 punten verschil. Benammen terug Dean Oliver. Die echt nou weer zijn 3 punten mij pikt. Ares verliest wel, maar koer lang partij aan. Ja, goed, dat geeft voor ons ook wel een goed gevoel naar de rest van de competitie en de play-offs toe natuurlijk. Dat we wel goed bezig zijn. Ja, op het laatste moment gooien we net een paar ballen er niet in en zij een paar onmogelijke ballen wel. Waardoor het kwartje net hun kant op viel.